Studio F. Ik ben er gek van. Het doet zeer. Dat is een bijenstek. Zeg me even uw stoeltje. Maar best een wees. De koning zegt dat zo je het idee. Nou, zeg me uit kniepje. Het vergeet maar te wollen uit, want anders krijg je aan staan holen. Oh, stel me maar voorzichtig. Kom maar voorzichtig. Het doet zeer. Het doet zeer. Ja. Dit is een directeur! Wie had ik eruit? Waarom, Appie? De hast hem vermoorden? Nee, ik ben stut. Heer, van mijn baan. Dat mag je uitzoeken. Ja. Oh, dat viel direct al. Een stuk beter. Ja, hè? Ja. Oh, Abby. Had ik die beiden nodig? Regen ze eruit, er zit er vol meer in. En ik wil net bij stutsen worden. Toeter op mijn waterscooter, daarmee toeter ik naar jou. Ik heb een toeter op mijn waterscooter, daarmee toeter ik naar jou. Ik heb een toeter op mijn waterscooter, daarmee toeter ik naar jou. Ik heb een toeter op mijn waterscooter, daarmee toeter ik naar jou. Ik heb een toeter op mijn waterscooter, daarmee toeter ik naar jou. Ik heb een toeter op mijn waterscooter, daarmee toeter ik naar jou. Hey, maar weer links? Of rechts? Ja, dat kan wel. Nee, geef maar achterop. Ja, dat is wel wat verder, maar dat is een hele mooie route zo. Oh, ding erop, Nou ja, we zijn er haast nog een paar kilometer. Ja, we zijn er haast de meeste als die net werd verliest, hè? Ja, ho, en daar is het paard ik kwijt. Nee, maar door de donder net. Nee, jongen, ik moet die even testen. Nee, jongen, ik ben absoluut even enige. Maar waterscooter, daarmee toeter ik naar jou. Ik heb een toeter. Oebelen, even zijn. Wat is de belangrijkste bij van de bijenval? Ja, uw tijd gaat er nu in. Ja. Nee, te laat. Dat is een koninginne. Ja, beste goed. Oh ja, waarom zeiden ze het dan net, hè? Hey. Ja, en hoe groot is een bijenval? Heel groot. Ja, maar hoe groot? 1000. Een volle grutter. 10.000. Ah, jongen, wat weet dat nou net? Het was 40.000. Hey, 40.000. Ja, een hoop, hè? Gaat wat te zeggen. En, ja, hier heb ik nog mooi hier. Hoe jit de mansjes bij? Een koning. Nee. Een prins dan? Nee, lik het er net op. Dat is een bar met de pu van poepen. Oh ja, een dar. Dat is ik zo. Wat? Nee, een dar. Ja, als die de koninginnen bevruchtet, dan giet de koninginnen deer. En als een gewone wurkbij een bist of een meestek, dan giet die wurkbij ik deer. Ja, ik huis omkewors holpen met slinger in. Slinger in? Ja, centrifugeren. De hunning uit die raten centrifugeren. Centrifugeren. Hey, wat heeft dat nou met bijen te krijgen, centrifugeren? Zullen maar varen. De dokter. De
medische rubriek van Studio F. Kom on, jo harkje naar het radioprogramma van Studio F, Dokter. En we gaan je een speciale gast uitnodigen, dokter Rijn Baarsma, maar we nemen hem dokter Rijn uit de Westerrijn. Goedemorgen. Zit jou de kleer voor in jouw dokterspraktijk, dokter Rijn? Ja, zeker Mieke. Ik zet je kleer. Mooi. Dokter Rijn, een bijenstek. Wat doe je daar aan? Een bijenstek? Dat doet hartstikke zeer, Mieke. Ja, wat doe je eraan? Als het zeer doet, dan was het direct wat ontdwaan. Ik zou eerst bij een raar ding zezen, dat verzacht de pine. En dan op zich naar een iersklontje. En dan kan je het wat aankwollen, de pine. Dat is de eerste reactie wat je er daarmee doen kan. Als je denkt van, goh, ouderwetse rek wel om het uit te zoeken. Dan moest je hem niet nu ziekje die dat via die dwaan wil. En willen mensen nou samar stutsen? Nou ja, ik ken mensen die hebben nooit een sterk hoorn. En er zijn mensen die zeggen van ja, ze moeten mij altijd hebben. Zo, ik weet net de psychologie van de baai. Ik weet net de voorkant van zo'n baai. Dus daar moet ik dit antwoord schuldig op blijven, Mieke. Dat weet ik net. Misschien zijn er mensen die altijd een krekten bij een paard rennen. En helpt het nou om je in te smarren? Als je onder de klaai zit, dan Klaar. Een modderbad. dan kan het best helpen. Maar ik zou verder geen middeltjes weten die baaien in houden. Volgens mij wil je prikt omdat ze agressief binnen. En dat is in paard erin. En ben er nou ik wil mensen stoorn aan een bijenstek? Ze mij echt deergien? Nou, dat is wat een ingewikkeld verhaal. Maar dat ken wel. Ja. Als je allergisch bent voor een wespensteek of een bijenstek. En je wil het dan later nog een keer prikt. Ja, dan kan je wel in een lastig pakket komen. Als je dat weet, dat je daar allergisch voor bent. Dat een hele heftige reactie komt op zo'n bijenstek. Dan zoek je naar de huisdokter gaan, want die heeft daar wel ideeën op. Wat voor ideeën? Nou, de ideeën binnen om die allergie uit te zieken, dat het inderdaad is. Dus op het verhaal is jaren van hoe ernstig is de klacht. En als de klacht heel ernstig is, ja, dan moet je toch met de mensen erop praten als ze eventueel een pen, een speciale pen mee, ja, nog steeds wat moeilijke woorden, met adrenaline erin. En als dan weer zo'n sterk krijgt en dan viel die heel akelig, dan meest die pen broeken. En dan moest hij zelf prikken. Een pen, dat is dus eigenlijk gewoon een spuit? Ja, een pen is een spuitje. Ja, een pen met nuddel erin. En als je dan een keer klikken, dan prik je jezelf met die adrenaline en dan verdwijnt die hele heftige reactie. Dank u wel, dokter Rijn van de Westerrijn, voor dit peteer. Nou, dat weer dus dokter Rijn. Hoort je, Mieke? Ja, dank u wel, dokter Rijn. Goed. En dan geven we nou verder mij een toepasselijk liedje. En dat dragen we op aan al die mensen die het een stek van een bij of een wesp of een oorinsect krijgen. Nou, sterkt al hier. En we maar weer fleurig mij. And the flowers and the trees and the roses up above, all happily thinking all along. Let me tell you about the stars in the sky and a girl and a guy and the way they feel on a night like this. When I looked into your big brown eyes, it's so very plain to see. And the time you learn Ja, yes, I can put that. Let me tell you about the flowers in the trees. Kijk je bij me zien? Of jaren? En de andere kant om nog even. Ja, dit is echt. Ja. Nee! No! Goeie, wij binnen van Studio F. Ik ben Oebele en dat is Eebele. En wij kwamen om bijen te filmen, zeg maar zeggen.
Nou ja, ik ben eerlijk. Ik zal me wel even voorstellen. Ik ben de regisseur en ik de programmamaker vanzelfs en de producer. En nou ja, dit is Oebelen, dat is mijn broer en die doet maar de camera. Zo? Ja, dat ga ik maar schrik zijn. Ja, maar dat hindert dan niet. Ik zie ze nog een keer. Dat hindert dan niks op. Zeg maar wat ik vreet je hoor. Wij maar jou zo raar pak om, man. Je kregen jongens deeën, hè? Hey. Ja. Nou, dat pak, omdat in de bijen werken, dat is, dan moet je eigenlijk toch wel een beetje beschermd worden. Het hoeft niet altijd. Maar ja, voor de zekerheid, dan zeg je van nou, laat ik, doe maar even wat het beschermende pak aan met de kappen, met per handschoen erbij. En ja, daardoor krijg je ja, wat meer zelfvertrouwen misschien. Maar dat wil niet zeggen dat je in de bijen gewoon, dat ze stikken, beslist niet. Stikken? Stekken. Oh. Ja, ik snap het ja. Maar is dat dan heel ongezond? Ongezond omdat je de kap op hebt. Nou ja, omdat jou roken. Ja, maar ik heb een piep aan, daar kun je al niet meer in blazen. Hier kun je niet, hier zit een beschermende kogel in en als je gewoon zoeken, dan klikt die dicht. Dus ik kreeg geen rook in de mond. Dus het kan alleen maar, net als vroeger bij de kapper, hè? Dan werd dat beetje wat spray over je hoofd, over je haar. Zo werkt dit ook, je blazen eroverheen en zo kreeg je de rook. Maar niet naar binnen, want ik heb nog nooit gerookt. Maar je dan wel zijn hoe jou eruit zogen? Dan doen wij het tegen. Jazeker, ik zal even de boel doen. Ja. Zo. Ja. Misschien gaan we wat eruit in de warm, maar verder voor de rest dan... Maar waarom had je zo'n bijenpak dan nodig? Nou, dit pak hij nodig om in alle rust in de bijen te werken. Waarom zou ik het niet doen? Het is niet dat het een must is. Hè? Er zijn ook imkers die doen het helemaal zonder pak. Er zijn ook tegenwoordig imkers die kweken met carnica's en bukvastbijen. Nou, die zijn wat gemoedelijker, zeggen ze. En wat voor bijen had je dan in die kosten? Nou, dit zijn de gewone Hollandse zwarte bijen, zeggen ze. Die bijen die hier van oorsprong thuis horen in deze omgeving. Meneer Geert Lanting, doe je dit nou al lang? Ik doe dit al 40 jaar. Ja, ik ben er in de midden 60 jaar mee begonnen. Doordat dat ik op Tuinbouwschool in Frederiksoord dat ik daar een cursus volgde. En mijn buurman hier toevallig sinds jaar en dag een imker op leeftijd was hij op dat moment. En die zegt van nou, hij heeft de aardigheid aan om mijn bijen over te nemen. Nou ja, daar hoefde ik niet lang over na te denken. In iedere kast zit één koningin. Zit er in één kast maar één koningin? Dus zodra er een tweede in zal komen, dan gaat de eerste, de moeder overste, laten we dat zo maar doen, die vertrekt met de helft van het volk. En die geeft ruimte aan de nijkomer. Maar ben je ze dan kwijt? Ze gaan niet op de dolle roes voort. Nee, ze weten waar ze naartoe gaan. Maar ze merken wel een tussenstation. En in de regel is dat uit de kast en vlak in de omgeving van de bijenstal. Maar ze kunnen zo 2-3 kilometer kunnen ze wegvliegen. In een hele grote, dikke kloft. Maar kennen jullie ze dan wel bij pakken of zo? Of? Nou, ik zal er even de korf bij pakken. Dan kun je dat heel mooi zien. Dit is eigenlijk niet een korf waar ze origineel in moeten scheppen, maar dat doen ze dan in de korf. Nou, die hang je eronder, zo. Die geven een tik op de tak en het volk gaat hierin zitten. En als de koningin erin zit, nou, dat kun je niet zien, maar dan ga je vanuit het hele boel erin hebben. Dan zet hij hem rustig zo op de grond. Die doen een eindje van de grond op. En dan is het zo prachtig om te zien, dan zie je ik heb het leders nog met me, dus schepte ik ook nog in. En er bleven nogal wat bijen, die ontkwamen, die vullen buiten de korf. En die lagen op de grond. En ik had ze erin zitten. Ik pak die korf. Ik zet hem op de grond. Ik doe mijn eindje omhoog. En die bijen waren voor dat moment heel vertwijfeld. Ik doe die korf erin. En je kunt geloven of niet. Binnen de minuut. Alles in één slagorde. Zo ruppakee, hele brede bijen. Zo de korf in naar moeders toe. Maar roeken ze die koninginnen dan? Ja, en dat is de koningin. Die had een eigen geur. Hè? En dat is hier ook zo, hier staan een stuk of 8 op een rij. Als die zullen verplaatsen, als deze kast daar nog in zal en deze kast zo hier heen zetten, dan worden die bijen die op deze kast vliegen, die worden niet geaccepteerd door deze koningin, omdat ze dit volk, omdat ze een andere geur hebben. Ja, en daar ben ik mansjes bij, hè, paarden. Darren.
Padden, daar vliegen ze wel op, misschien als ze in Bluis staan in het vroege voorjaar. Maar die daden zijn er alleen maar gedurende de zomer. Dus die waren ongeveer in april worden ze geboren, want ze komen alleen maar op de wereld om de koningin te bevruchten. En in de maitijd dan wordt dus die koningin, die wordt dan dus bevruchten. Ja, al die daden uit al die kasten van mij en hier van imkers hier in de omgeving, die zoeken een bepaald plakje hier boven in de lucht op een, nou, men zegt op een paar 100 meter. Daar komen ze iedere dag bij elkaar. Nou, de jonge koningin die gaat er op een gegeven moment uit de kast en die zoekt dat plak op, want dat is vast, dat plak dat is altijd vast. Ze komt weer terug naar de kast, want dan weet ze waar ze bent, komt terug naar de kast en dan wordt ze klaarmaakt voor het ritueel. Want de koningin wordt helemaal verzorgd. Die krijgt eten, die krijgt drinken, die wordt poetst en die wordt schoonmaakt. Alle ega's zitten in een hofstaat, maar een aantal hofdames die lopen altijd om haar heen. Dat is prachtig gezien. En op een gegeven moment als het weer goed is, temperatuur en alles met elkaar, gaat ze weer naar datzelfde plak toe. Maar wat ze de vorige keer niet deed, was dat ze nou een lokstof afscheidt. Als ze in de buurt van die daden is, dan scheidt ze die lokstof af en die man gek in de kop achter haar aan. Nou, en ze kan sneller vliegen, ze is krachtiger dan de krachtigste dar. Dus alleen de darden die power hebben, die echt de macho's, die kunnen hun bereiken. Nou, en dan wordt ze boven in de vlucht, wordt ze, nou, net als een straaljager bijtankt wordt, laten we die vergelijking maar maken, wordt zij daar bevrucht door dat mannetje. Maar ze wordt niet één keer bevrucht, ze wordt soms 5, 6 keer achter elkaar. Tijdens die paringsvlucht wordt ze bevrucht. Maar de verschillende darden. Maar zo gauw de eerste daar zijn werk gedaan heeft, zijn plicht gedaan heeft, of hoe moeten we het maar noemen, maar in ieder geval het werk van een man gedaan heeft, dan, heel vreemd, dan knapt zijn penis af. Ik weet niet of ze dat in de imkerij ook een penis noemen, maar dan denk ik dat het heel duidelijk is. Dus die blijft in de koningin achter. Dat mannetje die stort te raden, dus einde leven. Maar die volgende man, die moet ook zijn plicht doen. Maar voordat hij dat kan doen, moet hij eerst de penis van zijn voorganger eruit halen. Want hij moet ruimte hebben. Nou, en dat gebeurt 5, 6 keer achter elkaar. En dan heeft ze een hoeveelheid sperma bij zich. En dan zou je zeggen, ja, dat zit ergens in de eileiders of wat. Nee, dat wordt opgesloten in het bijenlichaam in een apart zaadblaasje. Die sperma gaat allemaal naar een bepaald blaasje. En dan heeft ze sperma voor als de koningin zal blijven leven, voor een 5, 6 jaar, heeft ze sperma genoeg om iedere dag gedurende het zomerseizoen 1500 tot 2000 eitjes te leggen. En bevrucht eitjes te leggen. Zeg, heb je eens even een bakje thee zetten voor Van der Baan? Jongen, jammer. Hoe? Die weg nog. En een bakje van Mieke. En maar wij goed oppassen. Ja. Een beetje kleur opbrengen. Zo. Nou wordt het al wat. Lalalala. Nou, een paar suikerklontjes voor baas Bokken. Ons tegen drijven als een zwierbekje. Hier. Een idee. Ik doe er hunning in. Dat is echt lekker zwiert. En het is vanzelf volle zonde. Zo. Muziekplaten bij microfoon. Lekker. Voor baas Bokken. Hé? Nou ja, nee, Ja, maar alle kikkers in de kroren. Waarin ben je waarom? Nou, ik ben onderwijs. Ik zou ze Je bent al de hele dag eens onderwijs. Ja. Vast een reportage, dat doe je dat net zo lang hoor. Nee, met wie mij waren. Hé? Ja, we gaan het ruim uit en hebben Hé? we verdwaald. Verdwaald? Ja, we zijn verdwaald. Hey. Ik zou naar zijn oemelen. Ik zei, wat is je rug? Oemelen? Wat? Nou, en toen zei hij links. Ja, en toen ben we recht. Nee. Nou ja, en Hey, zei het kan me geen donder schelen waar zijn schuld het is. Nee, maar... Je gaat hier te wijzen om de boel te monteren, maar het spul moet je doen op de televisie. Ja, zeker. En wie hem gemeend dat er wat om het... Ja. Nou, zie het weer dus zo. Oemelen die zijn rug trok en ik ga links zo. Nee, Ze kan ja. je natuurlijk allemaal verschillende dingen betekenen maken. Eerbelen en oemelen. Maar, ja. Ik verwacht ze hem. Oer een kwartier in een studio. Ja, nou. Hè? Ja, nou, een heel lekker potje Nee. hunning van je man over. Lekker potje. Nee, Vind je dat lekker? Lekker nee, potje ik hunning. hoef geen hunning van die bijen. Oh, Je mij dat potje hunning wil horen. ja, maar je wel lekker. Ja.
Appie! Ja, Bas? Appie. Appie. Appie, dit is de lekkerste thee die ik ooit gehad heb, Appie. Wat smaakt dat lekker, Appie? Wat zit daarin? Huning. Huning. Ja, bijenhuning. Bijenhuning. Bijenhuning? Wat klikken ze de kronen bijenhuning? Appie, onthoor één ding. Eén ding. Ik wil nooit weer wat bij een termijtje na. Vertret. Appie! Neem mij die thee. Auw. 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 Studio F. Tot de volgende Studio F.